De koude dagen en nachten hebben we verzorgen dat retrietleefhebbers in Burgum genietje kennen van vars ijs op een ijsbaan. Ja, machtig. Ja, dat is toch fantastisch dat we dat in zoveel jaar eigenlijk in Kwartskopse titel 2-3 keer weer doen kennen. Dus daar mag je van genieten. Super, geweldig. Ja, mooi is. Dus ik ken ook. Ja, het is wel mooi voor ons leden. Het is toch geweldig. Ja, ik ben juist de jongen al liepen gegaan om zo'n hoeven. Juist de media hebben overwogen om de baan hier te doen met Koelkret net. Dus nee, dat is wel mooi. Gelijk een voldaan gevoel. Zo van, oh lekker, we hebben weer even echt friers in die zin, zeg maar. Lekker, we rieden lekker de boeten. Ja, heerlijk. De meningen over het ijs op de baan binnen vrijwel positief. Ja, fantastisch, prachtig. Mooi glad, wijn, eigenlijk geen scoren. Compliment nog niets, maar waarschijnlijk net zeggen, geen einde waken helemaal niks. Dus wat was nog meer? We hebben 12,3 centimeter, dus dat is gewoon geweldig. We hebben juist het laatste wetter onder wij pompt. Dus nee, we hebben perfect ijs wat dat betreft. Dus geen probleem. De perfecte glade ijsbaan ontstaat net zomaar. Hoewel de ijsmaster alle dagen klaar staat om alles in de gaten te houden, is het waar toch de bepalende factor. Perfecte baan is gewoon heel langzaam vriezen en geen wind en lege temperaturen van minimaal 4 of 4 graden.